De vlammen binnen juist de joen om een uur halve te zien onder mij appelski en Jesterwoorde. De brand is zo vol om te pleats een rijdend tek had. De brandwacht skaalt op ter grote brand. Toch wordt al vlug duidelijk dat er net een soort reden valt van een wempleats. Dat gaat hard en het is ook de afgelopen dagen heeft het ook niet geregend. En dan is zo'n rieten dak is dan ook brandbaarder als dat het gewoon nat is. Dus je moest opschalen om het onder controle te krijgen? Nou, wij konden het niet onder controle krijgen. Het was gecontroleerd laten uitbranden, daar komt het op neer. De inwoners van de pleats komen maar de schrik vrij en hebben geen verwoenings. De ramp hier liep wel volle grutter wezen kin, omdat in de bijgebouwen een dierenpension zit. Maar de beesten kunnen sparren worden. Het pension staat los van de woning en de wind stond ook gunstig voor de dieren. En de dieren markeren verder helemaal niks. Nee, is er nog paniek geweest bij de eigenaar bijvoorbeeld? Ja, natuurlijk bij de eigenaar die ziet zijn huis in vlammen opgaan, dus die was natuurlijk in paniek. Maar hij heeft wel gecontroleerd of zijn beesten veilig waren en hij heeft de beesten ook nog wat verplaatst voor de zekerheid. Het is nog net duidelijk hoe de brand ontstaan kon.